Ik heb wel eens gedacht dat als ik een dochter krijg, dan verlang ik dat zij anders zou mogen leven dan haar grootmoeder, overgrootmoeder en alle moeders daarvoor. Ik wens haar iets anders toe. Ga vliegen, zegt de moeder. Wees meer dan ik ooit was. Zie meer dan ik ooit zag. Ga dansen, zegt de moeder. Dansen gaat in de dag. Zie meer dan ik ooit zag. Mama loopt. Yavaş, yavaş, yavaş. Kurallar. Vager en vager. Ze draagt meer dan ze aan kan. Bij oma in de leer. Ere, zarok, ere. Ik kom zo. Dank jullie wel allebei. Dank u wel.